Jacques Rijs vertelt oorlogservaring. Goudknuffelaars actief in Limburg. Het is vandaag 4 mei. Dit is het Pelemaasjournaal. Vanavond is het dodenherdenking. Oorlogsslachtoffers uit de Tweede Wereldoorlog en andere oorlogen worden herdacht. Maar de oorlog kent ook andere slachtoffers. Zoals de 77-jarige Jacques Rijs uit Oostrum. Hij was 6 jaar oud toen hij in 1944 werd getroffen door een granaatscherf. Ik woonde toen in Zevenum op de Siberiëweg. En het was eind 1944. Zevenum was net bevrijd, 2 of 3 dagen. En de Duitsers die zaten nog in Venlo. En die schoten, ik denk, de laatste voorraad munitie die ze hadden richting Zevenum. En een van die granaten die viel bij ons op het erf, recht voor het keukenraam waar ik op dat moment zat met mijn moeder. En die granaat die ontplofte dus daar. En die raakte dus met een scherf mijn rechter onderarm. De familie zocht dekking in de kelder. Hier moest het gezin wachten op hulp. De jonge Jacques was er slecht aan toe. Die hand van mij die was eraf. Die hing dus met 2 pezen hing die aan de onderarm te bungelen. En mijn moeder die heeft die arm met 2 handen vastgepakt en afgekneld. Dus dat het bloeden stopte. En anders was ik gewoon ter plekke doodgebloed. In de kelder kwam zijn oudere broer Graat erachter dat hij ook door de granaatscherf was geraakt. Hij had een gapende wond in zijn been. Uren moest het gezin wachten in de kelder op hulp. Uiteindelijk kwam een dokter die de 2 pezen doorknipte en uiteindelijk de hand meenam om deze te begraven op het kerkhof. Een militaire ambulance bracht de 2 jongens samen met vader en moeder naar Maasbree. Hier probeerden ze het bloeden te stoppen, iets waar zijn vader door flauw viel. Uiteindelijk werd Jacques samen met zijn moeder en Graat naar het ziekenhuis in Weert gebracht. Hier werd Jacques diezelfde avond nog geopereerd en in dat ziekenhuis waren de omstandigheden erbarmelijk. Dan zat iedereen onder de luizen. Dan werden we behandeld met DDT voor de luizen. Dan werd er in iemand die in een oorlog fout was geweest en daar ook tussen ons lag, heb ik met eigen ogen gezien. Die werd daar in bed, bij ons op de zaal, met een geweer, in bed, doodgeslagen. En het ziekenhuis werd gebombardeerd. In de loop van die weken dat we er lagen, moest iedereen geëvacueerd worden naar de kelders. Natuurlijk waren ze mij vergeten als kleinste. En ik weet nog dat ik onder een bed zat. En dat ik allemaal mensen voorbij zag rennen, roepend. En toen ze mij uiteindelijk gevonden hadden, toen had ik van angst onder het bed gepoept. Ja, dat was verschrikkelijk. En toen ben ik uiteindelijk toch ook naar de kelder gebracht. Waar ze mij verzekerden dat die kelders zo sterk waren dat er geen Duitse granaat daar doorheen kon. Moeder verbleef met de jongens in het ziekenhuis, maar maakte zich grote zorgen ook over het thuisfront. Er was geen contact. En daarom schreef zij een brief naar vader en de kinderen, die echter nooit aankwam. Uiteindelijk was het meer een dagboek geworden. Jacques heeft deze originele brief nog. Na een maand mochten de jongens naar huis. En thuis werd er eigenlijk niet meer over gepraat. Jacques leerde zichzelf van alles aan met 1 hand. Fietsen, schommelen of spelen met een katapult. Tot zijn 13e liep hij zonder prothese. En toen hij eenmaal een prothese kreeg, zag hij dat in het begin als een groot obstakel. Hij had er meer hinder van. Jacques leerde zich aanpassen in zijn leven, bij alle dingen die hij heeft gedaan. Hij kon met alles goed mee, maar heeft altijd veel schaamte ervaren. De schaamte die blijft. En ik probeer die schaamte wel te verdoezelen. En dat vergt meer energie dan iemand met 2 handen. En dat probeer ik altijd. En omdat ik dat wil verdoezelen, is het ook nog net alsof ik meer op de voorgrond wil treden daardoor. Om dat te verdoezelen. Maar
Ja, dat is heel moeilijk uit te leggen. Maar het is een handicap die je elke dag achtervolgt. Nu, 71 jaar later, denkt Sjaak nog veel aan zijn jeugd. Zijn kleinkinderen doen hem ook denken aan de gebeurtenissen in de oorlog. En als ik die Berend van 6 zie rondlopen, ja, dan denk ik altijd, zo liep ik ook rond. Maar dan met één hand. En dan zie ik hem al met één hand onder een tafel zitten. In een ziekenhuis. Door iedereen verlaten. En je houdt zoveel van die kinderen. En zo zullen ze ook wel van mij gehouden hebben toen. Maar dat is bijna niet te verdragen. Dat is bijna niet te verdragen. Samen met zijn vrouw Mila woont Sjaak sinds 1969 in de gemeente Venray. Eerst in Venray zelf en later in Oostrum. Hij werkte 34 jaar voor de politie in Venray. Een aantal jaar geleden besloot Sjaak zijn aangrijpende verhaal op papier te zetten. De afgelopen tijd hebben in Limburg meerdere incidenten plaatsgevonden door zogenaamde goudknuffelaars. Ook politie Venray waarschuwt mensen voor dit soort situaties. Goudknuffelaars zijn voornamelijk afkomstig uit Oost-Europa. Bendes steken vanuit Duitsland even de grens over om na een strafbaar feit te hebben gepleegd weer zo snel mogelijk weg te zijn. In totaal hebben er de afgelopen 10 dagen al 26 van dit soort goudknuffelincidenten plaatsgevonden in Limburg. Nou, als voorbeeld kan ik noemen dat wat we al vaker meegemaakt hebben is dat ze dus het raampje van de auto opendraaien. Dan vragen ze aan iemand de weg naar het ziekenhuis, want een familielid is heel zielig natuurlijk. Je ligt in het ziekenhuis, hun kunnen het ziekenhuis niet vinden. Het scheelt er nog maar net aan dat ze niet huilen. De persoon in kwestie, en dat betreft meestal invalide, minder valide, oudere mensen, dus de kwetsbare groep van de samenleving, die is altijd bereid om te helpen. En dan als dank, dan krijgen die mensen dan een ringetje van nepgoud of een kettingje aangeboden. En dat doen ze echt heel dwingend dan proberen om te hangen. Maar ondertussen pakken ze het originele kettingje van de persoon in kwestie pakken ze af. En stappen in en ze zijn weg. En de persoon heeft het zelfs zo vaak niet in de gaten dat het gebeurd is. Ook in Venray hebben dit soort incidenten plaatsgevonden. De politie vraagt dan ook om alert te zijn. Ik zou gewoon letten op mensen die heel erg toenadering zoeken tot je. Proberen om jou een cadeautje te geven of je te belonen voor iets wat je gedaan hebt, wat voor jouzelf redelijk normaal is. En ze proberen vooral fysiek contact met jou te zoeken, zodat ze in ieder geval van je goud afhandig kunnen maken. En als iemand dit overkomt, wat dan? Politie bellen. Gelijk politie in kennis stellen. Word je aangesproken door zo'n mensen, gewoon doorlopen, geen gesprek willen aangaan en gewoon geen contact met die mensen willen hebben. De dadergroep die zich over Limburg verspreidt verplaatst zich in grote auto's met een Duits kenteken. Zij zoeken voornamelijk op een minder drukke plek naar kwetsbare slachtoffers. Heeft u iets gezien of bent u getuige geweest van een dergelijke situatie? Neem dan contact op met de politie. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht raakt het bewolkt en er komen lange perioden met regen. In de loop van de ochtend wordt het droog. Het wordt in de middag maximaal 24 graden. Er komen forse regen- en onweersbuien opzetten. 's Avonds wordt het overwegend droog. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.